Oh, sin Shark of the. That lump on Shark. Shark of the. on the hill. And yellow. Mission station. Wat dingen ze niet kunnen geven about caution? Alright, Captain Clark. Als je keer bent. Wat je Jason aan de science? Oh, how many should I have? Chaos miss. Vat yn la le yn y balich. En Ian en Chris hebben gaan bassen vallen. Oh, okay, miss. There's miss. Shall, turn een balig miss to in a shower. A valley, throw it, I'm bassen vago. Hoi, maak eens een sherryken. Wanneer mag eens een sherry gaan Sushi is a valley. Chris a bit. Hoe doe je Jason? Sean maakt het daar het zitten. Had een koning John de show aan je like bed. Dat vrouw de balich zijn een beetje een lap in de Han valt daar een koning video. En ik kwijt er is die gouden leven in de draai. Oh, wie is scanning. Miss quite there's just some fine imaginary science. Wat gewoon Jan. Tablet. Tank. Die camera in. Afleid. Denk. Tablet. Kiers me ha, heb ik schiers van een treis, kwijt is zo'n biootje etigalistje. Kiers me ha? Schinkleven? Kiers? Nee, wie fake als je aardje koeders zou gaan. Kiers, haal eens even. Wil je ervan? Too brilliant to be. Ga achter. Stook het crewback. Avalje. Zal er een teacher. Hij in de gato. Ga neem zich James Shaw. Vallen. Nianin, shower shin. Wel, geneem je nog per zo jenu maha. Ik know. Behoor in de torte, wikkel de zaakje de maagmikkel, Suske Shaw, bij Karamakato. Oh, zeg, klein. Geweldig, hier kan hij in de bus. Christen Wirf. Uh-oh. Nianin, catch wel iets dal. Catch wel cool though. Een teacher. I guess in Bali. Christopher! Catch wel niet in de valley. Hij is een buurtje. Je hebt je naar een clear. Ai, een clear. Kom ik aan een sherry en een sherry
Aye.